volgens mij niet. Nou, welkom onze enige gast tot zover. Fijn dat je er bent. En hoi Johnny, ook leuk dat je staat te filmen. Heel fijn. Vandaag gaan we het hebben over kunst en wetenschap. En wat die twee aan elkaar kunnen hebben. En ja, we waren eigenlijk van plan te beginnen met een mooie publieksvraag. Dus laten we dat gewoon alsnog doen. Steek je hand op of niet. Als je denkt dat de combinatie van kunst en wetenschap iets moois kan voortbrengen. Nou, jullie geloven er alvast in. Dat is heel fijn. Dat is heel onze drie gasten. Onze drie gasten, ja. We hebben dus drie sprekers vandaag. Daar de enige vrouw, dat is Rosa Kieft. En we hebben eens even op de website gekeken van MediaMatic, waar jouw beschrijving nog staat. Ja. Dus ik zal dat even voorlezen. Jij deed onderzoek naar hoe ons begrip van het biologisch bestaan wordt beïnvloed door de visie van de samenleving. Nou, ik denk dat je straks voor de iets minder kunstzinnig georiënteerde types die hier rondlopen, een beetje meer moet uitleggen wat dat nou precies is. Want ik begrijp daar toch niet zo gek veel van. Ja. En daarnaast hebben we Arno Geesink. En Arno was de bedenker en uitvoerder van een van deze, hoe noem je dit, slaapobjecten of kunstwerken. Of ik weet eigenlijk niet zo goed wat de goede term daarvoor is. Nee, daar hebben we een beetje moeite mee altijd, om het te definiëren. Maar precies. Maar, was dat, want het staat hier helaas niet meer. Dus hoe dat is gekomen, dat mag je zo meteen ook gaan vertellen. En naast jou zit Mark Golden. En Mark was een keer op een borrel na een expositie. En toen dachten mensen, oh, die Mark, die weet al wat van kunst. Ik bedoel, hij is natuurkundige. Maar voor vandaag ook omgedoopt tot wetenschapper die ook nog iets met kunst heeft. Dus, welkom allemaal. Het zou fijn zijn als jullie jezelf ook nog eventjes kunnen voorstellen en misschien een wat beter beeld geven van wat jullie relatie tot kunst en wetenschap nou eigenlijk is dan wat ik zojuist heb gedaan. Rosa, wil jij beginnen? Ja, tuurlijk. Ik ben Rosa Kieft. Ik heb kunstgeschiedenis gestudeerd hier in Amsterdam. Tijdens mijn studie ben ik gaan stage lopen bij Transnatural. Dat is een galerie op de Lijnbaansgracht, waar ze dus kunst, ontwerp en wetenschap schapstentoonstellingen organiseren. Het is een hele kleine ruimte. Voor mijn master ben ik naar Londen gegaan, heb ik aan Goldsmiths gestudeerd. En daar heb ik mijn masterscriptie geschreven over de samenwerking tussen kunst en wetenschap. Ik kan misschien er later nog wel wat meer over vertellen. Toen ben ik weer naar Amsterdam gegaan en toen ben ik begonnen met werken bij Stichting MediaMatic. En MediaMatic is een cultureel instituut eigenlijk, waarbij kunst met nieuwe technologieën wordt gecombineerd. En ze zijn bekend van alle dingen die ze hebben gedaan met digitale kunst. Maar 3 jaar geleden, toen ik begon met werken, hebben ze een omslag gemaakt naar biotechnologie. Dus het hele programma had te maken met het ontwerpen met levende organismen. En ik coördineerde dat programma. Oké. Okay. En voel jij je nou meer thuis in de kunst of ben je toch echt een wetenschapper? Ik ben thuis in de kunsten. Ja, ik ben echt... Oké. Ja. Arno. Arno Geesink, architect, gestudeerd in Delft. Na een paar jaar werkervaring opgedaan te hebben, ben ik mijn eigen bureau begonnen. Toch ook echt vanuit de fascinatie om vanuit je eigen, motivatie je vakgebied zo vorm te geven en te doen wat je graag doet. We zijn nu met z'n tweetjes en we zijn heel erg geïnteresseerd in de ambacht. Het daadwerkelijk, uiteindelijk wat je tekent, moet ook echt gebouwd worden. En we willen onszelf zo goed mogelijk bekwamen in het ambacht wat maken. Van daaruit doen we eigenlijk elk jaar minimaal 1 project wat we ook daadwerkelijk zelf bouwen. Waarbij we alles zelf dus in onze handen hebben, merken hoe zwaar dingen zijn of hoe moeilijk ze transporteren. Waardoor we ook gewoon meer inzicht krijgen in wat het allemaal in handen heeft. En ik merk wel, zo gauw we dat doen, dan worden we ook in de pers bijvoorbeeld heel snel verward met kunstenaars. Als we dan objecten maken die misschien iets kleiner zijn dan een gebouw, dan begint dat in één keer te zweven. Vaak zijn het een beetje aparte, wat minder gangbare objecten. Dan merk je dat ineens. Dat is wel interessant. Jullie zijn dus gewoon architecten eigenlijk, ja. Maar soms vinden jullie het leuk om ook
projecten zoals hier staan eigenlijk om te doen. Ja, het is normaal natuurlijk een redelijk uitgebreide technische opgave waar je aan werkt. Hè. Dus je hebt een hele grote brief van dit moet er allemaal in zitten, het moet hier aan voldoen, een hele hoop regelgeving. Dus in die zin wordt het een hele technische opgave, vaak met relatief weinig ruimte voor persoonlijke vorm. Zo gauw dat vrijer wordt, dan heb je meer de ruimte om zelf daar een grotere rol in te spelen, om meer vorm te geven vanuit je eigen fascinatie. Zit er nog een bepaald doel achter, denk je, of doe je het gewoon omdat jullie het leuk vinden? Nee, ik denk wel dat er in iedere architect uiteindelijk ook iemand zit die graag iets moois maakt. Dus niet alleen maar technisch wil uitwerken, maar ook een persoonlijke signatuur wil laten zien. In het ene project heb je daar meer ruimte voor in het andere project. En ik denk, dit soort kleinschalige projecten, dat je daar heel veel de ruimte krijgt, omdat het ook een waarde heeft. Hè. De uitstraling is hier natuurlijk bepalend voor hoe succesvol het is. Toch een beetje kunstzinnig. Ja. Mark? Ja, so mijn naam is Mark Golden. Ik ben hoogleraar natuurkunde hier aan de Universiteit van Amsterdam. Zo'n beetje in dit setting de vreemde eend in de bijt, denk ik. Toen ik mijn promotieonderzoek deed in Londen, dat was in een gebied waar om de hoek was de Victoria and Albert Museum, Science Museum, Natural History Museum. Zo dan onderweg naar mijn lab om dingen te doen die ik denk heel veel bezoekers van South Kensington ook geen flauw benul van had, ontmoet je heel veel mensen die geïnteresseerd waren in de kunst en de technologie en hoe ze samen gaan. Dat vond ik altijd heel interessant. Ik vind het wel een risico is in zo'n science park dat het een kunstvrije zone wordt. Dus ik vind het heel belangrijk om te zien wat hier staat. En te discussiëren met elkaar hoe je wissel kan werken, dat iedereen plezier aan heeft en een nieuwe inzicht kan halen. Ja, jij gaf inderdaad al aan bij het voorgesprek dat je eigenlijk vindt dat er meer kunst op het science park zou moeten hangen, in het algemeen eigenlijk. Ja, ik denk als je voorstelt al die grote, lange gebouwen met witte, mooi wit geblamuurde muren in alle universiteits-scienceparken in Nederland, waarom hangen ze niet vol met kunst? We hangen ons posters van de congressen op en dat is ook prima, maar er zit nog heel veel honderden vierkante meters expositieruimte eigenlijk daar. Er zijn heel veel kunstenaars die graag iets wil tentoonstellen, dat is goed voor hun CV ook, en dan krijg je een heel ander soort mens je gebouw in. Die komen eigenlijk niet voor de science, die komen voor wat daar hangt. Maar dan kan je een dialoog met ze beginnen op een heel andere voeting als ze op een open dag komen. Dan krijgen we alsmaar dezelfde mensen eigenlijk die ons op bezoek komen. Ja, duidelijk. Goed, we gaan het vandaag dus hebben over de samenwerking van kunst en wetenschap en de invloed die de twee op elkaar kunnen hebben. Gaan we het eerst even hebben over wat wetenschap nou eigenlijk aan kunst heeft. Mark, natuurkunde en ook meer natuurwetenschap in het algemeen kunnen natuurlijk heel vaak heel abstract zijn en een beetje ongrijpbaar voor de maatschappij. Denk jij dat kunst hierbij kan helpen of zelfs moet helpen? Ik denk het zeker. Ik bedoel, de wetenschap is nu in staat om dingen te zien die wij zelf niet kunnen zien. Nou, dat is 100 jaar het geval, maar mensen kunnen ook bezig zijn met wat gebeurt in 11 dimensies. Wat gebeurt als je iets doet die wij echt niet kunnen voorstellen. En het is niet dat kunstenaars dan een soort veredelde illustratoren zijn, dat bedoel ik niet. Maar ik denk de kunst en de wetenschap samen heeft het doel om ons beeld van de wereld te verzetten en om mensen aan het denken te krijgen. Vaak durven gewone mensen niet te denken bij wetenschap. Ze willen de feiten horen en dan komt de vraag, what is it good for? En dan is het eind van de discussie. En eigenlijk wil je dat mensen hun denkpatronen verschuiven, dus dat is wat wij proberen zelf ook te doen. En daar is kunst een enorme katalysator. Dus als je kijkt naar een stuk abstracte kunst, daar heb je eigenlijk heel weinig als niet-kunsthistoricus, heel weinig kader om theoretisch los te gaan. Ze gaan gewoon als mens kijken. En dat zouden wij heel graag, die soort relatie met onze funding public, dus wij worden betaald door iedereen, om onze wetenschap te doen. En dat wil je eigenlijk stimuleren. Dus ik vind dat kunst daar naast de meer grafische kant van hoe kan je überhaupt een cartoon maken waardoor iemand een gesprek aan kan gaan over mijn werk in de kwantumfysica, die als je met woorden probeert iedereen gewoon glazige ogen krijgt na 10 seconden. Ja. Maar ook zelfs dat proberen ons denkbeelden een verschuiving te geven en op andere manieren naar dingen kijken. Ja, maar denk je dan niet dat er een heel essentieel verschil is tussen kunst en wetenschap in de zin van wetenschap probeert een soort van de waarheid te achterhalen, terwijl kunst veel meer op emoties is gebaseerd?
Ik denk de werkwijzen verschillen. In ieder geval, de wetenschap heeft een behoorlijk formaliseerde manier van werken. En dat is een van de krachten van de wetenschap. Dat wordt gedaan op een manier die we hebben afgesproken met elkaar, leidt tot kennis die wij voorlopig nog als de waarheid zien. Tot een nieuw experiment komt, dan wordt het onderuit gehaald. Dus ik denk die werkwijze verschilt, maar de dagelijkse werkwijze, dat ik experiment doe die een heel klein Lego steentje op een heel groot gebouw zet. En dat heeft betekenis alleen maar als we ver weglopen en het gebouw bekijken. Ik zie dat als de penseelstreken van een schilder of de butsen op een grote stuk steen. Als je heel dichtbij kijkt, ziet niemand wat. En als je terugstapt, zie je de big picture. Dus ik denk wel dat daar zeker een synergie kan ontstaan. Ja. Ja. Wetenschap nou heel erg tegenovergesteld. Als je bijvoorbeeld denkt aan creativiteit. Ja, kunstenaars zijn creatief, maar ik heb het idee dat je dat in de wetenschap ook moet zijn. En je moet het experiment aangaan. En dat doen kunstenaars en dat doen wetenschappers volgens mij ook. Ja, zo, ik ben experimentalist. So dat is eigenlijk mijn job description. Om te experimenteren. En je gaat een experiment doen met een idee wat zou kunnen uitkomen. En dat gebeurt bijna nooit. Bent altijd geconfronteerd met de werkelijkheid die stroef is en anders dan wat je voorstelt. En dat is wat het zo spannend maakt. Je zegt net van kunst is vaak wat minder aan regels gebonden dan in ieder geval de wetenschap. Wetenschap zit natuurlijk in een heel strak lijf van wat wel niet kan. En welke statistische test je wel kan uitvoeren en welke je niet kan uitvoeren. En noem het maar op. Maar als we nu kijken naar wat we hier hebben staan. Dit wordt volgens mij ook kunst genoemd, maar het lijkt me toch als je zoiets bouwt, dat je dan wel degelijk aan hele strenge regels moet voldoen, al helemaal als er mensen in gaan slapen. Want voor mensen die dat nog niet helemaal begrepen hadden, dit is een camping. Mensen slapen in deze huisjes, echt. Ja. Ik denk dat jij daar het meest ervaring hebt. Ja, je begint natuurlijk, zoals ik al zei, als je hier aan begint, dan is de opgave wat meer sumier. Dus je moet erin kunnen logeren. En het moet aansprekend zijn. Ik denk dat vooral in dat aansprekende dat daar het creatieve zit. Mm-hmm. Wat Mark al zei, het creatieve, dat is wel een dat is niet iets wat je zomaar. Dat het idee dat een kunstenaar dat zomaar op de muur kwakt of zomaar creëert. Maar dat is natuurlijk ook een proces van proberen, testen, vanuit aannames die je gedaan hebt. Van volgens mij gaat dit iets leuks worden. En dat ga je testen. En dan je gaat linksaf, rechtsaf en zo kom je steeds verder. Tot wat in jouw ogen, binnen jouw kader, wat je zelf geschapen hebt, succesvol is. Ja, om nog even terug te komen op succesvol project. Kun je iets vertellen over jullie project hier? Ja, we waren dus gevraagd binnen dit project, omdat het naast het Science Park stond, om op een duurzame, innovatieve manier, in samenwerking met de wetenschap, een nieuwe manier van bouwen te ontwikkelen, die toepasselijk was voor deze plek. We hebben toen eigenlijk naar ons eigen bouwproces normaal gesproken gekeken. En normaal bouw je dus met eigenlijk een hele hoge mate van complexiteit. Je hebt veel verschillende materialen, veel verschillende ambachten nodig om iets aan elkaar te zetten. Wat normaal gesproken natuurlijk lang mee moet gaan, allerlei eisen moet voldoen. Terwijl hier dachten we van dit is tijdelijk, we gaan hier iets neerzetten wat er maar tijdelijk staat. Waar we eigenlijk heel weinig moeite in moeten steken om het te creëren. Dus dat we niet maanden aan het timmeren zijn om iets neer te zetten wat heel kort blijft staan. Dus we wilden op basis van een opblaasbare binnenwal en een vaste buitenwal een zowel constructieve als isolerende schil gieten van biologisch afbreekbaar schuim. Wat dus eigenlijk na verloop van tijd, als het zijn functie had verloren, gewoon op de composthoop gegooid kan worden en eigenlijk op alle vlakken bijna geen inzet had nodig gehad. Van daaruit heel veel tests gedaan. Dat was eigenlijk ons kader wat we in het begin schrapen vanuit de briefing. Van, dit is volgens mij wordt het interessant. Dat wordt een interessante ruimte. Het werkt ook goed. Hè, want je moet er kunnen logeren. Je moet een bepaalde maat hebben. Je moet isoleren, want het wordt warm in de zomer. Het moet waterdicht zijn. Dus we hadden een experimentele coating gevonden die volledig biologisch afbreekbaar en biobased was. En daarmee hebben we geprobeerd te bouwen, zo goed mogelijk. Natuurlijk alles onderling getest, constructief, alles, waterdichting. Maar toen hier op zijn plek stond, bleken er toch gaten in te komen, die dus hier in het werk ook niet te repareren waren. Omdat wij, zo gauw iets van hout hadden getimmerd met bekleding, hadden we gewoon weer andere bekleding eroverheen kunnen timmeren.
Maar omdat we met zo'n gietproces hadden gewerkt, kon dat niet ter plekke hier toepassen. Dus bleek na een week dat ons huisje totaal los was verklaard. Dus in die zin een heel interessant experiment. Ja. Waar we veel van geleerd hebben. Maar wel een gefaald experiment. Ja. Ja, in die zin ook een soort van wetenschap eigenlijk. Ja, want het zijn wel natuurlijk... Van die experimenten leer je de meest. Ja. Rosa, jij kent natuurlijk meer van dit soort projecten waar eigenlijk kunst en wetenschap soort van samen proberen te gaan. Want voor degenen die niet weten, eigenlijk achter elk kunstwerk hier zit wel een soort van wetenschappelijke idee. Vind jij dit dan een succesvolle manier van kunst en wetenschap samen laten gaan? Of is dit geen kunst? Is het kunst? Dat vind ik al een hele moeilijke vraag. Want het is natuurlijk ook, het zit misschien iets meer ook in de ontwerphoek, omdat mensen er ook in moeten slapen. Maar als je rondkijkt, dan zijn ze allemaal zo verschillend en zo anders. En ieder huisje heeft volgens mij een ander concept. En ik vind het heel moeilijk om, ik ken de individuele verhalen niet van, van deze werken die hier staan. Dus ik vind het moeilijk om in te schatten in hoeverre de wetenschap hierbij heeft geholpen of mee heeft gedacht. Of dat vraag ik me eigenlijk wel af of dat zo is. Ja, misschien weet jij daar iets meer van. Of dat, je noemde iets over, het is natuurlijk ook naast Science Park, dus... In principe is daar volgens mij een hele interessante kans. Maar ik weet niet of dat echt gebeurd is, eigenlijk. Nee, je ziet toch, sowieso is de bouw een redelijk traditionele sector. Dus je bouwt vaak met dingen die gewoon al bewezen zijn, waar mensen garantie op geven. Die hele directe verbinding met dingen die heel elementair hier nieuw worden ontwikkeld binnen de wetenschappelijke context, die zijn gewoon heel moeilijk één op één daaruit te trekken en hier neer te zetten. Hè. Dat gaat in één keer over zoveel andere dingen. Over constructief, waterkering van alles, windbelasting. Ja. Vooral binnen zo'n korte tijd is het heel moeilijk om dat dus één op één eruit te pakken. Maar het is denk ik gevaarlijk om aansprekend of kunstzinnig, zeg maar, een soort van apart signatuur, om dat te verwarren met kunst. Ja, maar ook de andere kant op vraag me dat wel vaak af. Ik heb het idee dat het heel hip is om kunst en wetenschap te combineren. Ik bedoel, ik ben een millennial geloof ik, dus ik word onder haverklap op Facebook doodgespamd met berichten van mensen die naar een of ander festival gaan waar kunst en wetenschap wordt bedreven in combinatie met elkaar. En dan denk ik wel eens af, is dit niet gewoon een soort van slimme marketing manier om kunst hip te maken onder een wat breder publiek? Misschien is het nou wel echt zo... Voegt het nou echt wat toe? Waarom is dat nou beter dan gewoon een schilderij schilderen en ophangen en dat mensen naar kunnen kijken? Als ik daarop mag reageren. Ik denk zeker dat het een trend is. Dat heb ik ook onderzocht in mijn scriptie. Er zijn overal allerlei instituten die soort van uit de grond opkomen, die art-science samenwerking claimen. Ik denk dat de stempel is wel, gebruiken mensen graag. Maar ik denk ook wel dat het te maken heeft met bepaalde ontwikkelingen in de maatschappij nu. Omdat misschien zijn kunstenaars ook wel op zoek naar iets meer directe samenwerking met dingen die gebeuren in de maatschappij. En dat kan de technologie zijn, dat kan wetenschap zijn. Ik denk dat er wel een bepaald... er is heel veel bezuinigd op de kunsten de afgelopen paar jaren. En het was heel erg een idee dat kunst elitair is, alleen maar in de White Cube Gallery in het museum. En ik denk dat misschien ook kunstenaars wel aan het kijken zijn hoe ze op andere manieren connecties kunnen maken. En dat misschien daarom wel nu veel gebeurt. Ik denk ook dat het onder druk staat, het kunstenaarschap in die zin, dat ze ook zoeken naar bevestiging. Dus zo gauw je zeg maar een verbinding legt met zoiets als de wetenschap, wat toch een soort van vast ligt, dat de waarde daarvan ook vast ligt. We deden een gebouw met 12 of 13 ontwerpers. Ik heb lesgegeven op de Design Academy en daar zag je in het onderwijs ook steeds meer dat mensen zochten naar iets vasts om aan vast te grijpen. Om daarmee ook een soort van... Hoe bedoel je dat precies? Iets vast? Om bijvoorbeeld dus iets wat je maakt te koppelen aan een nieuw proces. Een wetenschappelijk proces van bijvoorbeeld iets bouwen met algen.
Dus het feit dat je daar iets mee kan vormen, hè, dus dat is een relatief nieuwe techniek, dat maakt het waardevol. Net zoals je dat zou doen met big data of zo. Iets wat bestaat, dat appropriëer je. Ja. En daarmee verstevig je het, veranker je het eigenlijk. Maar vraag me wel af, die link die je dan dus misschien meer kunt maken met maatschappij als je uit je museum komt en misschien andere dingen gaat doen. De mensen die die projecten bezochten die jij hielp organiseren, zijn dat niet gewoon dezelfde mensen die toch al de NRC-wetenschapsbijlagen elk weekend lezen? Is het niet alsnog een heel erg kleine niche met allemaal dezelfde mensen die toch wel ongeveer dezelfde interesse hebben? Ik bedoel, hoogopgeleid. Dat zou goed kunnen. Ik durf niet. Ik heb niet echt publieksonderzoek gedaan, dus dat zou kunnen. Ik denk voor MediaMatic was het zo dat wij veel kunstenaars over de vloer hadden, studenten van de kunstacademies. Maar ook wel zo nu en dan voor de biotalks die we dan organiseerden, ook wel studenten van Science Park. Volgens mij heb ik een aantal keer een paar gesproken. En ik denk als ik moest bijvoorbeeld ook rondleidingen geven over ons terrein en vertellen wat we daar allemaal deden. En ook commerciële partijen, iedereen werd er wel enthousiast van. Dus moeilijk te zeggen. Ja. Is klassieke kunst dan ook een beetje aan het uitsterven? Ja. Weet ik niet. Misschien. Ik denk wel dat er iets minder geschilderd wordt, bijvoorbeeld. Zoals heel veel mensen kennen kunst natuurlijk als schilderijen die aan de muur hangen. Dat gebeurt veel minder nu. Zal het ooit uitsterven? I don't know. Wat zei je zelf onder klassieke kunst? Ja, schilderen zonder iets, zonder een wetenschappelijk thema eigenlijk. Ja. Zonder dat wetenschap wordt gebruikt bij het maken van het kunstwerk. Ik denk dat elke kunstenaar zijn kunst creëert vanuit de wens om datgene wat diegene voelt naar buiten te brengen en te communiceren en mensen daarmee te vervoeren. En dat kunstenaars altijd op zoek zijn geweest naar nieuwe materialen, nieuwe technieken. Of dat nou TL-licht is of dingen die je enorm groot kan maken tegenwoordig. Ja. Maar ook langer geleden bijvoorbeeld met fotografie. Ja. Film. Dus ik denk dat ze altijd op zoek zijn naar nieuwe media. En ik denk dat er ook tegenwoordig steeds meer is. Er zijn natuurlijk steeds meer gebieden die ontsloten worden en makkelijker bereikbaar zijn door internet. Dus dat je daardoor misschien ook veel meer van die connecties ziet. Ja, zoals je lang genoeg terugkijkt, is kunst met een stukje houtskolen op de muur van je grot tekenen. En dan al die moderne onzin met olieverf, dat ga je toch niet doen. Dat is niet klassieke kunst. En dan een paar duizend jaar later is dat wel de klassieke kunst. Ja. En nu iets doen met een iPad of met de lichten van een appartementtoren hier tegenover spelen s'avonds, dat is dan niet meer kunst. So, ik denk dat is eigenlijk een non-question. Kunstenaars zoeken altijd de grenzen op. Dat hebben we heel erg gemeen met wetenschappers. En wij gebruiken de dingen die we hebben. En als we ze niet hebben, dan maken we nieuwe dingen om daarmee te doen. So, de wetenschap doet haar best om te zorgen dat de oude schilderijen niet uit elkaar vallen. En daar zit heel veel ingewikkeld wetenschap in de restauratie. Daar is Amsterdam eigenlijk een heel belangrijk plek aan het worden daarin. En dat is wel fijn, omdat dat brengt een stuk cultuur, de Science Park gebouw in, waar de echte hard nerd science studenten van school, die hebben nooit over nagedacht. En ze studeren aan scheikunde en uiteindelijk promoveren ze aan het restaureren van prachtig erfgoed van 300 jaar geleden. So, ik denk die links zijn overal. En het is niet ons job om snobbish te doen als iemand kiest ledlampjes te gebruiken in plaats van olieverf, om het niet gelijkwaardig te zien. Er moet iets slims in zitten van idee, er moet een concept achter die diep is. Ja. En welke medium wordt gebruikt, is net zo stom als ik zou snobbish doen over iemand die platwormen studeert, omdat daar weinig formules in het publicatie naar boven komen. Dat is gewoon een andere taal. Ja. We hebben een vraagje uit het publiek. Tristan? Het lijkt me ook een beetje terug van weg geweest, toch? Met de anatomische kunst van een paar honderd jaar terug. Waarbij mensen de lichaamsdelen schilderden of opzetten in een bepaalde vorm. Zoals bijvoorbeeld ruis deed. Dus het is misschien nu een trend, maar is het niet gewoon iets dat altijd al heeft bestaan? Die link tussen wetenschap en kunst? Ja, ik denk het wel. Ja. Ik denk dat
kunstenaars zijn altijd ook gefascineerd geweest door nieuwe technologieën. Ik moest ook denken bijvoorbeeld aan de futuristen in de jaren 20, jaren 10, 20 van de vorige eeuw. Schilders dat bepaalde verven of bijvoorbeeld acrylverf dat ontwikkeld werd, dat heeft weer heel veel effect gehad op andere kunsten. Dus ik denk dat dat altijd, en ook wat je zegt, voornamelijk in de 17e eeuw, dat soort Leonardo da Vinci ook, dat ik denk dat dat altijd ook wel geweest is. Ik denk dat beide elkaar, ja, ik denk dat er voor alle twee ten grondslag ligt dat je nieuwsgierigheid hebt en ergens achter wil komen. En ik denk dat kunst en wetenschap daar elkaar heel erg in vinden. Ja, ja, dankjewel. Altijd. En Mark, jij zei net al dat kunst in principe kan helpen bij het abstracte werk van wetenschappers. Misschien wat minder abstract maken voor het grote publiek. Maar denk je ook dat wetenschappers, jouw collega's bijvoorbeeld, wat betere wetenschappers zouden worden door zich bijvoorbeeld wat meer te verdiepen in kunst en het creatieve proces daarin? Ik denk als je collega's vraagt die een zichtbaar set hebben gegeven aan wat wij denken, waar kwam je dat aan dat idee? Dat is bijna nooit in je werkkamer op de universiteit. Het is in de douche of fietsend of ik was in een concertgebouw en of ik was bij het Rijksmuseum of ergens anders. En daar heb je je hoofd leeg van al de onzin die om ons heen is in onze beroep. In papierwinkels en al dat soort zaken ben je bevrijd. En dan misschien omdat je naar iets uitdagends kijkt, dat je niet snapt, dat je dan in een iets andere frame of mind komt. Ik wil niet zeggen dat de natuurkundige verplicht naar de Modern Art Museum moet, maar het zou eigenlijk niet zo gek zijn. Ja. En moet er dan niet ook in het onderwijs wat meer aandacht voor komen voor wat meer creatief denken of out of the box denken? Want in het onderwijs word je natuurlijk één ding geleerd en je leert de regeltjes en je leert het van iemand die je dat ergens vertelt en daarna moet je maar sommetjes gaan maken, denk ik bij natuurkunde. Ik studeer dat niet, maar hoe wordt dat in het onderwijs vormgegeven? Ja, ik denk dat je daar behoedzaam moet om een goede balans te krijgen. De sterkte van de wetenschap is dat manier van werken die gebaseerd is op dingen die als niet bewezen, die zijn in ieder geval niet ontkracht. En als je te vroeg out of the box doet in de zin van ik ga gewoon een onderzoekscarrière bouwen op het idee dat objecten spontaan omhoog gaan in plaats van omlaag vallen. Ja, dat is out of the box, maar het is gewoon bullshit. Zo, ik denk dat je moet dicht bij de dingen die wel kernachtig zijn. En het is in de onderzoek eigenlijk waar studenten als eerste een bachelor's project, bij ons in de natuurkunde is het maar 2 maanden, in de master is een hele jaar. Dan zijn ze uit dat warme nest van zogenaamde feiten. Zijn wel feiten, maar dan leren ze al die kleine gaatjes die tussen zitten en de tegenstrijdigheden die in dat wetenschapsgebouw zitten. Zo, eigenlijk onderzoek is de plek waar kunst eigenlijk thuis is in de wetenschap, omdat je met de onbekende bezig bent. En dat in de leerboek onderwijs te combineren. Je zou natuurlijk absoluut in dit plek werkcolleges moeten houden. Ja. Lijkt mij totaal gek om dat niet te doen. En mensen dan op een andere setting over hun sommetjes te denken. Dat zullen ze ook de sommetjes anders doen. Maar te zeggen, ik bedoel, natuurkunde in mijn geval is al te groot voor de bachelorsopleiding. Het wordt alleen maar meer met de tijd. Dus dan moet je kiezen, ga je Einstein laten vallen om zwarte gaten te kunnen doen of de nieuwste nanotechnologie. Zo, daar zijn we behoedzaam om de spoeling niet te dun te laten worden. Maar je zou best om dat curriculum heen in de breedte mensen uitdagen om te zeggen, we gaan niet meer boekhoudkundig, dit is voor zoveel EC-punten. We gaan gewoon modules organiseren in de avonduren op een plek als deze, waar je het breed trekt en zegt, daar kom je om je geïnteresseerd bent, omdat je intellectueel bent. Ja. Niet omdat je consument bent van onderwijs. Ja. We hebben nog een vraag uit het publiek. Hi, ik ben Milan. Ik hoor heel veel dat er een soort van een tegenstrijd is tussen kunst en wetenschap. En tenminste, het wordt zo van waar vinden ze elkaar? Ik vind het zelf het tegenovergestelde eigenlijk moeilijker om te zien. Waar scheiden ze elkaar nou? Waar zijn ze nou echt essentieel anders in? Het lijkt eigenlijk voor mij heel erg dat zowel kunst als wetenschap een poging doen om onze omgeving te onderzoeken en te verklaren. En er zijn hele andere technieken, dat zie ik wel. Maar is het niet eigenlijk veel interessanter om te bedenken van, goh, waar vinden we elkaar? Waar zijn we nou eigenlijk niet hetzelfde in er zo tegenaan te kijken? En
verder nog ook, dat zie je nog veel meer op het moment dat je gaat kijken naar wetenschap als techniek en technologie en kunst als design inderdaad. En dan zijn die eigenlijk al helemaal niet meer uit elkaar te trekken. Hebben jullie daar comments over? Ik ben benieuwd. Ja, ik was vorig jaar, 2 jaar geleden in een museum waarbij ze beelden uit de wetenschap hadden genomen die heel mooi waren. En dat werd aan de muur gehangen en dan zeiden ze van nou, nu is het eigenlijk, die beelden zijn zo mooi. Ze waren microscopische beelden of foto's van embryo's. En als het dan mooi is, dan is het in één keer kunstig is het een museum waardig. Dus ja, ik vind het zelf ook heel moeilijk om te kijken waar het dan niet zo is. Wij zijn natuurlijk zelf heel erg getraind om toegepast te werken. Dus ik zie gewoon het grootste verschil in de manier hoe je begint. Een kunstenaar begint volgens mij vanuit de intrinsieke motivatie, terwijl ik als ontwerper dan eigenlijk 50-50 extern en intern word gemotiveerd. Hè. Dus ik werk in opdracht, maar ik vind het zelf ook heel leuk om iets te creëren. En bij de wetenschap weet ik niet in hoeverre hoeverre je vrij bent om eigenlijk zelf te onderzoeken wat je zou willen. Of uiteindelijk ben je allemaal iets aan het creëren wat er daarvoor nog niet was. Hè. Dus dat proces. Dat doe ik allemaal een beetje op dezelfde manier, denk ik. Maar voor mij, ja. De wetenschappers zijn, als ze funding gaan krijgen, zijn ze vrij om te doen wat ze willen. Ik denk de wetenschap waar als iemand zegt, waar is de nut van? En je zegt geen. Dat gebied zit net in de verdringing als de schone kunsten. Ja, als een bewindspersoon wil weten, ja, maar welke Nederlands bedrijf hier gaan mee opschieten? Ik bedoel, daar gaan mijn tenen krom in ieder geval. Van hoe nou geestig wordt nagekeken. Zo, de wetenschapper is vrij en dat is de uitdaging om die vrijheid te houden. Dus je bent heel erg getraind om op een bepaalde manier een probleem te benaderen. En dat kan ook uiteindelijk een soort loopgraaf waar je niet uitkomen. Zo, het is hoe spring je uit dat loopgraaf, maar hoe doe je dat op een wetenschappelijk verantwoord manier? Voor mij is wetenschap, ja, ik ben Engels, dat is science. Dat is wat we hier doen. En er zijn andere stukken van de universiteit waar in Nederland zou je zeggen mensen wetenschap bedrijven. Maar ik zou zeggen, nee, dat is het niet. Omdat het niet falsificeerbaar is en volgt niet op die manier onze definitie van iets van, oké, tot nu toe is dat de beste verklaring. So in die zin hebben de kunstenaars een extra dimensie waar ze gewoon echt lak aan alles kunnen hebben. En dat is een heel belangrijke functie. Die vrijheid hebben wij niet zo makkelijk. Maar dat kan je als inspiratie gebruiken. So ik zeg naar mijn jonge onderzoekers in mijn groep, de belangrijkste tijd is ook als ik naar huis ben gegaan om juist te doen waar ik zei, daar zit niks in. Dus dat is eigenlijk zeer waarschijnlijk dat als we iets fantastisch vinden, het is niet waar ik zeg dat dit zou moeten zijn. Dus dat is het is vaak een onverwachte hoek die het meest oplevert. Rosa, ben je het daarmee eens? Jij hebt kunstgeschiedenis gestudeerd. Eigenlijk zegt hij dat dat geen wetenschap is, toch? Ja, het is geen science. Nee, maar daar ben ik het misschien ook gewoon wel mee eens hoor. Maar even kijken hoor, want wat is de claim eigenlijk dat kunstgeschiedenis geen... Niet veel geclaimd, denk nee. Ik. Ik denk dat ja, kunstgeschiedenis, dat ik neem aan dat je ook in dezelfde valkuil kan vallen als een natuurkundige. Dat je heel erg getraind op een bepaalde manier de stof te benaderen. En dan zijn wij soort super slim getrainde specialisten die alles altijd op dezelfde manier bekijken. Zo'n practicing artist gaat wel heel anders in de wereld zitten dan de expert van Sotheby's. En je hebt eigenlijk die twee personas nodig in je om creatief te zijn. Yeah. Soms moet je... Dr. Jekyll en soms moet je Mr. Hyde. En dat moet je dan accepteren, dat die twee personen noodzakelijk zijn. Te denken aan projecten die misschien een goed voorbeeld zouden kunnen zijn. Er is bijvoorbeeld, wij hebben 3 jaar geleden met MediaMatic een open call gedaan, samen met de Universiteit van Utrecht, voor mycelium, om te werken met mycelium, met schimmel. En daar hebben een aantal mensen, kunstenaars en ontwerpers op gereageerd. En die hebben gezegd, oh, ik vind het wel fascinerend. Ik wil wel iets doen. Ze hebben een projectvoorstel gedaan. En vervolgens hadden zij 2 jaar toegang tot het lab van de Universiteit van Utrecht om te werken met dat mycelium. En een van die mensen was Angela Hoytink.
En zij was aan de slag gegaan. Ja, je maakt dan kleine petrischaaltjes. En dan had ze dus een vliesje van een schimmel gegroeid. En dat, nou, vond ze wel interessant. En zij is modeontwerpster. En uiteindelijk is zij, heeft zij een jurk gegroeid van dat mycelium. En ja, dat gebruiken we altijd heel dankbaar als voorbeeld. Maar ja, uiteindelijk is... Ja, je kan de jurk niet aan. Als er een regenspatje op zou vallen, weet ze niet wat ermee gebeurt. Dus het is een hele conceptuele jurk eigenlijk. Je kan er nog niet zoveel mee. Maar het is wel heel interessant, omdat je door die jurk kan je je misschien gaan voorstellen dat in de toekomst we bijvoorbeeld kleding gaan groeien. In plaats van, ja, weet ik veel, in arme landen te fabriceren. Of, weet je wel, zitten daar mogelijkheden in? Het is eigenlijk een soort van een eerste stapje. En het kan je ja, je voorstellingsvermogen misschien prikkelen om ja, verder te denken en verder te gaan. Het voorstellingsvermogen prikkelen. Ik moet dan een beetje denken aan ja, bijvoorbeeld science fiction films waarin... Ja, een idee uit de natuurkunde ja, een beetje losjes wordt vertaald, zeg maar, naar iets wat eigenlijk nergens meer op slaat. Dus bijvoorbeeld, ik heb wel eens een film gezien waarin er dan dingen allemaal ontploffen in de ruimte met heel veel kabaal, dat je denkt van, volgens mij kan dat helemaal niet. Is dat, kunt u naar dat soort films kijken als natuurkundige? Denkt u dan van, nou, het is leuk dat mensen misschien hierdoor interesse krijgen in de natuurkunde, of zit u dan met kromme tenen? Ja, als je kinderen naartoe gaan, kan je naar alles kijken. Ja, natuurlijk dat geluid die in een vacuüm zich voortplant is hartstikke nep. Maar de andere kant is bijvoorbeeld als je die Interstellar film hebt gezien, dat zwarte gat die daar stond, dat was echt een astrofysische berekening. En astrofysici kregen niet voor elkaar om voldoende computerkracht te kunnen gefund krijgen om het te doen. En Hollywood betaalt het gewoon. Zo daar waren mensen die gewoon echt de theorie van zwarte gaten, die wilden simuleren om te kijken hoe wat zijn de eigenschappen van het object? Dus experimenten kunnen we heel slecht aan doen. Zo, natuurlijk, de teleportatie van Star Trek klopt niet, maar het is nu heel handig als we over quantum informatie met mensen willen hebben, waar je daadwerkelijk niet massa kan teleporteren, maar eigenschappen kan teleporteren. Zo, het is een liefdeshaatrelatie en wat de enige ding waar ik zou zeggen wij last van hebben, of ik zelf last van heb gehad, is dat als je met mensen bijvoorbeeld uit de mediawereld, ze willen alleen maar blijven hebben over die stomme hoverboard van Back to the Future. Ze kunnen niet eens voorstellen dat je het niet gekeken hebt. En dan kom je eigenlijk nooit iets dieper dan dat. Het is gewoon, is dat mogelijk? Wanneer gaan we een hoverboard hebben? Ja, maar dat is toch niet een interessante vraag. Gaan we gewoon... Zo, als dit een deurtje is naar iets dieper en betekenisvoller in het dialoog, vind ik het fantastisch. En als het doel van science is om gewoon waar te maken dat we kunnen, ja, beam me up Scotty roepen en het gebeurt. Dat vind ik een beetje mager. Maar je zei net al inderdaad dat kunst als het ware wetenschap wat minder abstract kan maken, misschien voor het grote publiek. Maar is dat dan niet juist een gevaar, omdat je het nooit... Die waren jouw woorden. Ik denk juist de macht van de kunst is in de abstractie. Zoals als het hoe kan je een gesprek aangaan met mensen over wat gebeurt in de binnenste van een stofje, kwantumfysica, die allemaal voor onze belevingswereld gewoon totaal tegenintuïtief is. Op een bepaald moment loop je is het doodlopend als je dat met woorden doet. Dan breng je analogieën aan die dan niet kloppen wetenschappelijk, maar soms helpen. En het kan gewoon een theaterstuk die inspireerd is door de kwantumrevolutie 100 jaar geleden, die nooit een lesje kwantummechanica is. Dat mensen dat inspirerend vinden en dan de energie vinden om toch wat dieper door na te denken. Ja. Ik bedoel, het is niet feitenkennis gewoon overbrengen. Als dat is de enige die wij doen in onze studenten, dan falen we enorm. Ja. Het gaat over mensen leren om te bewapenen om na te denken. En ik denk, kunst is per uitstek iets die ons dwingt om na te denken. Zeker als het niet figuratief is. We hebben geen idee wat het voorstelt. Wat stelt de kunstenaar of kunstenares voor? Wat stel ik voor? Daar zit de tegenstelling in. Nou, dat wil je eigenlijk liefst ook hebben als mensen dat stap van student naar onderzoeker nemen. Trainen we ze om precies dat te doen. Dit heb ik allemaal geleerd, maar daarmee kan ik dit niet verklaren. Nou, dan moet ik of aan die bouwstenen gaan timmeren, of wat weghalen, of iets toevoegen. En belangrijk is eigenlijk dat je mensen aanzet tot nadenken. Ja. Tot zelf nadenken. Ik bedoel, wij zijn toch de denkers, samen. En de doeners hebben heel veel aan. Sorry. Dat kunst misschien een manier kan zijn om veel mediums
Ik denk dat zolang de mensen zijn, hebben ze zich bezig gehouden met die grote vragen. Dan hebben ze andere dingen genoemd, hebben ze goden genoemd in plaats van natuurwetten of zo. Dat gaat niet weg. Zo dan vind ik eigenlijk gemeen als wij die kennis hebben en wij zouden het niet delen. Dat is gewoon echt. Ja, natuurlijk zijn we verplicht. We zijn verplicht. Ook. Wij zijn verplicht om niet zijn ons grondfinancierders. Al die hippe technologie gadgets zijn gekomen van taxpayer funding. Niet van roadmaps die bedacht zijn door kabinetten, waar dan ook. Zo al die Silicon Valley tech, dat is eigenlijk uit de universiteiten gekomen en uit vrije wetenschap ontstaan. Zo dan hebben we gewoon keiharde verplichting. En dat moet je doen op, het is gewoon ook interessant. Net als je snap je in natuurkunde alleen maar echt als je het succesvol kan doseren, dan ga je ook anders nadenken over je wetenschap als je dat aan een accountant uit moet leggen. Dus die mensen, de rest van de wereld is niet dom, die zijn gewoon anders, die denken gewoon anders. En dat is dan een heel interessant vertalingsslag, waar kunst een rol zeker kan spelen. Ik denk natuurwetenschappers vallen in de valkuil te denken dat ze alles kunnen verklaren. Natuurkundigen zijn daar best erg in. Nou, geef ze een stuk abstract kunst en dan laat ze gewoon los de Hamiltoniaan beschrijven. En ik denk dat het heel gezond om dat grens te voelen van, nee, misschien... Wie weet wat wij in 100 jaar wel kunnen verklaren, hoe ver we richting onze gedachteproces moleculair in kaart kunnen brengen, maar de hele rit, dat zit voorlopig niet in en dat is heel fijn. Nee. Volgens mij niet. Oké, ik heb ook een vraag aan Arno. Ja. Zou dan dat huisje wat jullie hebben gebouwd, toch een deur kunnen zijn naar het gebruik van dat soort materialen uiteindelijk in de bouw? Ja. Nog niet. Nee, we hebben het samen ontwikkeld met een technische partner. Meerdere technische partners eigenlijk. Die hier wat inzagen. Dus ze zitten nu in de verpakkingsindustrie. Ze maken het op een bepaald procedé. Maken ze wat ze nu maken. Wat je heel vaak bij zulke bedrijven ziet. Is dat ze gewoon vastzitten in hetgene wat ze doen. Daaraan sleutelen. Binnen research and development. Een beetje meer. Een beetje sneller. Misschien een keer een nieuwe markt. Maar dat ze niet de ruimte hebben om zelf... Ja, wat groter te denken, een keer echt een goede stap zijwaarts te nemen. En ik denk dat zowel met kunstenaars als met dit soort projecten, dat dan juist zo'n externe partij degene kan zijn die zegt, ik wil dit gaan doen, kan dat. En ja, in dit verhaal bijvoorbeeld hebben we voor het eerst dikwandig daarmee gewerkt. Om te kijken of je daar dus echt constructief mee kan bouwen. Nou, dat bleek te kunnen. Dus dat is voor hun in de eerste plaats al hele interessante informatie. Waarmee ze misschien een hele nieuwe markt openen voor zichzelf. Waarbij gezegd moet worden dat zij ook in Silicon Valley zitten, dezelfde partij. Dus je merkte wel dat in zo'n bedrijf die mindset anders is dan bij andere productiebedrijven. Dus in die zin zijn we samen een stapje verder gekomen. Waarbij we nu in ieder geval weten dat het op één punt heel erg fout kan gaan. Dus van daaruit kun je gewoon verder werken. Dus, En zonder ons hadden zij die stap nooit genomen. En kunnen zij eigenlijk met minimale middelen best wel veel kennis vergaren. En hebben wij, doordat wij van hun de praktische middelen hebben gekregen, ook een stap in de goede richting gezet. Ja, en denk je dat het, ondanks dat het niet helemaal geslaagd is, dat jullie er toch nog mee doorgaan om te kijken of je dit... Dit is allemaal een hele korte termijn geweest. Vanuit een expanderend schuim. Nou, we hebben heel Nederland afgezocht naar een expanderend biologisch afbreekbaar schuim. Dat bleek niet te bestaan. Iedereen zei misschien over 2 jaar, misschien over 3 jaar. Maar goed, als we nu een aantal dingen hadden afgekaart, een aantal onbekende, dan maakt dat misschien voor hun de inzet interessanter om te kijken met hun research afdeling van kunnen we dat gaan realiseren? Moet dat met gisten of moet dat met sodium bicarbonaat om te kijken of een opschuimend biologisch afbreekbaar schuim kunnen maken. En voel je je daarin dan kunstenaar? Als je het zo hiermee bezig bent? Nee, wel. we zijn nu toevallig wel als een soort van kunstenaar ingeschakeld voor een ander groot productiebedrijf van technisch textiel. Ons eigenlijk op dezelfde manier, maar dan vanuit de opdracht met te kijken van, wij maken dit. Het zit in vliegtuigvloeren, het zit in auto's, het zit overal in. Niemand ziet het. Ja, ga maar eens kijken hoe je dat naar buiten kan trekken, hè? Een soort van Intel Insight-achtig verhaal. En zij willen dat nu naar buiten brengen. En die capaciteit, die hebben zij zelf niet, of daar hebben ze geen ruimte voor. En dus dan worden we eigenlijk een opdracht ingeschakeld om dat te doen.
Maar ik denk dat vaak dat soort vragen vanuit de kunstenaar naar de industrie of naar de wetenschap heel interessant is. Dat de waarom-vraag soms niet zo duidelijk is. Hè? Van waarom wil je een hele grote ballon maken die spiegelt? Dat is dan misschien niet eens van toepassing. Daar is de kunstenaar een beetje buurtvrij in, omdat hij dat gewoon wil. En dat maakt de drempel lager om zulke dingen ook daadwerkelijk uit te zoeken. Als je twee partijen hebt die allebei moeten verantwoorden waarom ze datgene gaan doen wat ze proberen. Ja, dan strand je al heel snel in haalbaarheidsonderzoeken en kaderen en dan kijken of dat dan. Hè. Terwijl als er iemand van misschien een hele triviale manier zegt van kan dit, dan kan dat als een vliegwiel werken voor ontwikkeling. Is het ook zo dat dit soort projecten misschien wat populairder worden omdat je er makkelijker funding voor krijgt dan bijvoorbeeld kunst die niet echt met innovatie bezig is? Ik denk dat je zoveel mogelijk vakgebieden in je noemertje hebt. Ja. Die natuurlijk allemaal aan kan schrijven. Dus als je kunst en techniek hebt, dan kun je dus kunstfondsen en wetenschapsfondsen aanschrijven. Dus in die zin maar ik denk dat het vooral in de communicatiewaarde zit. Dat je iets nieuws creëert, dat je twee dingen samenbrengt. En van daaruit zegt van moet je zien, dit is anders dan anders. Dus een Volvo die kunstenaars uitnodigt om iets te maken met de engineers van Volvo. Dat heeft een soort van noviteitswaarde en daardoor ook een marketingwaarde. Dus ik denk dat interessant is. Ja. Roze, waar ben jij nu mee bezig? Want we begrepen dat je niet meer... Ik ben net gestopt met Mediamatic. Ja. Ik ben nog bezig met mijn overdracht. En ik weet het nog niet. Ik ga iets nieuws doen, maar ik weet nog niet wat. Lijkt het je wel interessant om met zo'n onderwerp verder te gaan? Dus ja, zeker. Ja. Ja. Dus, ik ga meer kunst op het Science Park. Ja. Why not? Ja. Ik heb hier alvast één enthousiaste... Ja, ik begrijp niet dat de Science Park niet een artist in residence heeft. Ik vind dat zou totaal gek. En een writer in residence en een filosoof. Ik bedoel, dat kost echt, met alle respect voor jouw salaris, dat kost echt, in vergeleken met wat voor geld hier rondgaat, is dat gewoon echt verwaarloosbaar. En dat moeten we gewoon doen. Dat was in Londen heel normaal, dat het wetenschappelijke department een writer in residence had. Ja. Dat was iemand die was niet een PR, iemand die spin verkoopt aan The Guardian of aan Nature. Het was iemand die echt boeken schreef. Ja, dat klopt. Eigenlijk is het wel apart voor Nederland, als een land wat wel heel erg bekend staat voor innovatie, dat dat nog niet zoveel gebeurt eigenlijk. Je hebt wel hier instituten zoals Waag Society, zoals Mediamatic en in Eindhoven, en BioArt Art Laboratories bijvoorbeeld. Maar inderdaad vanuit de universiteiten en andere grote instituten gebeurt dat weinig, vind ik. Dat zou een goede voorbeeld waar de klontering van zo'n science park moet het makkelijker maken. Er zijn zoveel partners, dan hoeft iedereen maar één Lego-steentje bij te dragen. Maar wat doet een artist in residence precies? Ja, dat is denk ik voor de artist in residence mensen over na te denken. Maar zonder doel. Rondlopen, kijken, met mensen praten en dan zeggen, doe maar wat mee. Je kent ook kortere periodes waar mensen die in de laatste jaar van bij de Rietveld zeggen, even uit jouw comfortzone. Kom maar hier naartoe. En mensen die hier scheikunde doen van even uit jouw comfortzone, ga als soort materiaalconsultant bij de kunstenaars terecht. Om nieuwe ideeën van, als je hier een spuitje van bij doet, dan wordt het heel anders. Niet. Ja. Ik denk een leuk voorbeeld daarvan ook is CERN. CERN heeft een leuk Arts in Residence programma, waar ze hele interessante dingen doen, hele interessante namen daar naartoe halen. Dat is wel interessant om in de gaten te houden. Dus ik was net bezig een hoop voorstellen voor die Nationale Wetenschapsagenda mee te beoordelen. En daar zag je opvallend veel. Dit was een heel erg natuurkunde zwaar route van de NWA. Maar heel veel mensen waren geld aan het vragen voor verbintenis met programmamakers, filmmakers. Soms ook design en meer gewoon de graphics kant. Maar het was opvallend veel. Niet alleen maar een mooi plaatje maken voor de PR-stukje die bij de publicatie hoort. Maar echt mensen die iets anders mee gaan doen. Dus ik denk de NWA is wel heeft ze tekortkomingen. Maar is in ieder geval iets die de hele wetenschap, in het Nederlandse begrip van de woord, omhelst. En waarom niet dat heel vanzelfsprekend zou kunnen worden. Dat je met elkaar in discussie blijft. Ja. Vraag aan het publiek. Hi. Het heeft te maken met wat jullie net zeiden over artists in residence. En dan misschien ook als wetenschapper naar een kunstacademie gaan. En daar werk delen, ideeën delen.
Ik vroeg me af, wat zijn nou typisch kunstenaarskillsets en wat zijn nou typisch wetenschapskillsets waar we goed elkaar in kunnen leren? Die bijvoorbeeld ik als wetenschapper kan heel veel baat hebben bij X skillset die typisch een kunstenaar nou juist heeft. Hebben jullie daar ideeën over? Wij doen vrij veel projecten met mensen die opgeleid zijn aan de kunstacademie. Wij zijn geleerd om te analyseren en van daaruit te ontwerpen. Ik merk dat zij heel weinig, dat we daardoor ook heel verantwoordelijk voelen voor wat we doen. En ik merk dat bijvoorbeeld mensen van de academie zonder gêne kunnen creëren. Die zijn veel vrijer in dingen maken, laten zien, poneren, bespreken. Terwijl wij er veel meer gewend zijn om het bij ons te houden, eigenlijk in alles wat we doen. Dat vind ik de meest voorname skill die ik niet zo makkelijk bezit. Waardoor ik het heel fijn samenwerken vind. En dat zou misschien in de wetenschap en de echte kunstwereld ook zo zijn. Dus een gebrek aan gêne. Ja, zo, ik denk inderdaad, de natuurwetenschappers zijn zeer sterk door analytische vaardigheden gedefinieerd. En hoe je dat vertaalt in een kunstsetting, weet ik niet zo gauw. Ik denk, er zijn heel veel skills die gemeenschappelijk zijn. Je moet doorzettingsvermogen hebben, je moet door die diepe dalen weer omhoog kunnen klimmen en eigenlijk een lak hebben aan wat de andere mensen van vinden. Als je echt goede science wil doen, als je gewoon middenmatige carrière als eeuwige postdoc ergens wil, dat is niet belangrijk. Maar als je echt iets wil veranderen, dan moet je wel heel robuust, geloof is niet een woord die wij vaak gebruiken als wetenschappers, maar in jezelf. Wij zijn allemaal de hele tijd aan het twijfelen. Alles is kwantificeerd. Hoeveel citaties heeft jouw publicatie ten opzichte van die van haar in Californië? En als dat hoger is, ga ik daar niet van slapen. Nee, je moet dan dat soort ingebakken confidence die kunstenaars denk ik hebben van doen, laat zien. Dat zou heel nuttig verrijking. Ja, ik denk ook, het zou ook heel fijn zijn als de wetenschap of de universiteit het wat meer faciliteren. Want ik moet ook denken aan een voorbeeld van Sonja Baumel, die hier in Amsterdam zit. En zij werkt veel met bacteriën op je lichaam en hoe je dat kan verbeelden, zodat mensen dat begrijpen. En zij wou een keertje een afdruk maken van haar eigen. En daarvoor had ze dus een levensgrote petrischaal gemaakt. Maar vervolgens was het voor haar heel moeilijk om een laboratorium te vinden waar ze dat kon doen. En daar heeft ze echt heel veel moeite en tijd in moeten steken voordat ze een of andere gekke wetenschapper vond. Die zei, nou weet je wat, je mag het wel komen doen in mijn lab. Dat ze dat na openingstijden zijn gaan doen, omdat andere mensen die in het lab werkten, wou dat niet hebben. Zijn ze na 12 naar dat lab gegaan, zodat zij haar petrischaal afdruk kon maken van haar lichaam. En ik denk dat het heel goed zou zijn als dat soort dingen wat meer gefaciliteerd zouden worden. En dat daarvoor open wordt gestaan voor dat soort gekke projecten misschien. Maar dat wel interessant zou zijn. Merk je ook een beetje, Mark, dat misschien natuurwetenschappers een beetje neerkijken op kunstenaars? Omdat ze heel oppervlakkig erover nadenken. Ja, die soort natuurwetenschappers zullen ze zeker zijn, ja. Nee. Maar het is een deel van onze job als vormers van de denkers van Nederland om ze een beetje uit dat beeld te helpen. En het is niet door kunsthistorische colleges te geven gemengd in een natuurkunde bachelor. Dat gaat gewoon niet helpen. Moeilijk. Maar juist de onderzoeksrijke onderwijs die wij hier geven, die niet verkostigd wordt van ons universitaire college van bestuur, maar uit het onderzoek eigenlijk. Dat is de belangrijke ding om in te houden. Dus dat is waar je mensen uit die soort denkbeelden kan halen. Ja. Ja. Okay. Maar je moet het niet opleggen. Je moet niet een fysicus die gewoon echt de bokhekel aan kunst heeft dwingen om over de fantastische samenwerking tussen kunst en wetenschap. Ja, ik denk dat kunst is wat dat betreft net zoals muziek. Er zit altijd wel iets bij wat je mooi vindt of waarbij je door geraakt wordt. Alright. Hebben we nog één afsluitende vraag eigenlijk. Stel, er is nu €1 miljoen vrijgekomen op de begroting. Naar welke sector zou dit moeten? Kunst of wetenschap? Of een combi? Rosa? Dan ga ik voor de combi. Ja? Ja. Waar meer naar de ene, meer naar de ander?
Ja, meer naar de kunsten natuurlijk. maar ik denk, het zou goed zijn als het naar een plek gaat waar het kan. Ja, wat ik net ook al zei, dat het faciliteert. Waar het nodig is. Ja. Right. Ik zou even te denken. Ja, zo, een miljoen euro is natuurlijk peanuts. So daar kan je niet enorm veel nieuwe wetenschap mee doen, als we eerlijk zijn. Dat is een promovendus, twee postdocs en een paar jaar werk. So ik denk dat je dat veel beter kan inzetten om de zichtbaarheid van iets als de Science Park te vergroten. En dan is een combinatie ideaal. Ja. Ik zou altijd zeggen, de kunstkant is wat goedkoper. So het zou misschien wel 60-40 verdeeld kunnen worden. Maar ik denk dat je enorm veel zichtbaarheid... Nou, wij zijn maar een klein fietstocht van de stad uit... Maar wie komt ooit heel langs? Niemand. Zo, ik denk als je het krijgt dat dit niet de science ghetto is, maar gewoon een andere kloppende hart van de stad, zou dat enorm veel winst opleveren. Zou goed investeerde middelen zijn. Artist in residence. Nou, niet alleen dat, maar outreach is heel belangrijk. Wij zijn heel gevoelig voor, zeker in de heel fundamenteel aangelegde hoeken, zoals de soort natuurkunde die ik doe, dat is gewoon een overlevingsstrategie. Als ik het niet op een interessante manier uitleg, en mag ik niet verrast zijn als in 20 jaar gewoon geen enkel cent meer voor is. Zo, ja. So, ik ken iedereen van heel economisch kijk tot een heel romantisch kijk daar iets in zien. So, dat moeten we gewoon doen. Ja. Arno, heb je ja, ik zou iets houden steken in een platform wat consequent die ontmoeting faciliteert. Dus die die ontmoeting makkelijk maakt en van daaruit weer nieuwe ontwikkelingen stimuleert. Right. Duidelijk. Goed, dan is onze tijd alweer op, vrees ik. Bedankt voor je komst allemaal. Kom vooral ook zaterdag naar de universiteitsdag. Je kan je nog aanmelden. Dan gaan we in gesprek met Erik Verlinde over zijn nieuwe zwaartekrachttheorie. Daarnaast volgende week hebben we op donderdag een interview met Steven Chu, Nobelprijswinnaar in de natuurkunde en staatssecretaris van energie onder Obama 1. En als jullie bij geen van beiden kunnen zijn, dan zien we jullie volgend jaar. Ja, want we zoeken ook nog nieuwe Better Break leden. Dus als je nou denkt van, goh leuk, ik wil ook wel met Nobelprijswinnaars of architecten, kunsthistorici of andere natuurkundigen in gesprek, stuur een mailtje en dan gaan we met jou in gesprek. Ja, en dat was het. Ja. Hartelijk bedankt. Hartelijk bedankt aan de sprekers. Tot na de vakantie. Tot na de vakantie.